Ja, beste kijkers, we zitten hier weer in een heel speciaal ding. We zitten in de cabine van het Reuzenrad in het Outlet Center. Ja, en als er iets is wat mij elk jaar natuurlijk geweldig, zo moet zeggen, triggert, is het moment dat het Reuzenrad er is. Want dan begint pas het feest in het Outlet Center en het feest er een. Want van welke kant je zo uitkomt, het Reuzenrad zussen altijd. En wem staat aan het Reuzenrad, aan de kop van het Reuzenrad, is een vrouw. Een vrouw van de familie Hinze. En met de familie Hinze, een echte kermisfamilie, reizigersfamilie noemen ze dat. Die eigenlijk al jarenlang, wie zo klein was, waar ik al zo al bij op de canapé zag te vervreugd, de carousel. En nu hebben ze het, nou, ik denk wel het mooiste Reuzenrad van heel Europa. Klopt het allemaal wat ik hier vertellen ben, Agnes? Ja, dat klopt wel, ja. Dat vinden we zelf ook. Dat we het mooiste Reuzenrad hebben van Nederland, zeker weten. Ja. En nu zei ze in de winter mooi hier. Maar waar hing ze dan de rest van het jaar uit? Want ik probeerde wel eens te bellen, maar dan moet ik gelukkig de meest internationale nummers hebben, of niet? Ja, zo is het wel. Nee, we zijn hoofdzakelijk in Oostenrijk gevestigd. Oké. Dus je reist van Oostenrijk naar Remun. En die heb je toch ook al een jaar of 10, of hoe lang zit je start krijgen? We staan hier vanaf 2018. En toen stonden we hier met een reuzenrad van 33 meter. En toen wou ik en mijn man ons op een andere manier op de kaart zitten. En toen hebben we dit reuzenrad aangekocht en we staan hier nu dus al van 2018. Maar ik vroeg me al af, als ik hier kom en dan denk ik nog steeds zo'n joekel van 44 meter. En dan denk je beneden, wie kreeg je dat opgeboekt? Allemaal met eigen materiaal? Ja, we hebben alles in eigen beheer en we doen er 2 nachten over. In het outlet mogen ze alleen in de nacht, in de avond werken. Natuurlijk ook voor de bezoekers van het outletcenter de beleving te geven van het outlet op zich. Dus dan boeken we weer 2 nachten ervoor op. Maar goed, even naar die pap, mijn leeftijdsgenoot Minus. Ja, je zit eigenlijk ook opgegroeid met het virus. Hè. Ik neem aan dat ze ook van kiezen van in de kermis hebt ze gestangen. Want wat had je allemaal voor attracties vroeger? We hadden boetsauto's, zoals ook iedereen weet in Remun, het boetsuitje boven op het dak van mijn opa. Op de broeken? Ja, inderdaad. En griepkranen. En griepkranen, dat zijn griepertjes hoe ze een berken met kind winnen. Ja. En mijn pap heeft verder ook nog verschillende draaizaken gehad. Ja, dan heb je de legendarische draaiorgels natuurlijk van opa, hè? Zien die er nog steeds? Ja, die zijn er allemaal nog. En niet alleen mijn opa had dat virus, mijn vader en ook mijn broer. Dus dat is wel heel mooi, want het zijn al 3 generaties. Ja, want ja, 1 keer per jaar, dan is die geweldige show daar met al die mensen. En de echte liefhebbers, die komen van de hele wereld, zal ik maar zeggen, van heinde en verre. Dat zijn de echte orgelliefhebbers. Ja. Dus dat is, en dat wil je wel in ere haaien. Ja, zolang mijn vader en mijn broer dat in ere wil haaien, wordt dat zeker gedaan, ja. Ja. Dan heb ik neven mij zitten, een heel charmante dame neven mij zitten. Dat is de dochter. Ik heb nog een tijd gehad om te denken dat er nog kommelingen moeten zijn. Dus 1 dochter. Ja, ik heb 1 dochter, ja. Ja. En dat meisje, dat heet? Agnes. Ook Agnes? Ja. Serieus? Ja. Hoe komt dat vanavond? Leg goed. Nou, dat is heel makkelijk. Dat wou zijn vader Ger. En als het een jong was geweest, had er Johan geheten. En dat wou ik Ger naar mijn broer. Oh, geweldig. Nou, Agnes, dan kom je zich ook in zo'n familie terecht. Althans, de greuze en op. Werd het ooit ook 10, denk ik? Je bent toch jong, dus het zal moeilijk zijn om er nu een bevestigend antwoord op te geven. Dat weet ik nog niet. Ik heb zeg maar een relatie liggen als die dat wilt, maar anders wil ik het wel voordragen, zeg maar. Ja. Ja. Dat is eigenlijk het verhaal tot nu toe. Zit ik zeg maar zelf ook op de kermis, zeg maar. Ik heb ook grijpkranen, net als mijn opa, alleen dan een kleinere versie. Ja. Dus ja, dat is het eigenlijk. Spreek lekker Hollands, hè? Ja. Spreek lekker Hollands. Maar ja, er moest al iemand hebben die in dezelfde wereld zit, in de racewereld. Dienenpartner, zo het ook in dezelfde wereld. Ja. Zo het ook in deze wereld. En dat wou ook dit gewoon ondernemen natuurlijk. Kijk, dat moest ze ook willen, hè. Het zijn allemaal keuzes. En de ene kiest voor, ik wil mijn griepkranen. Of ik wil mijn rups of mijn draaimeulen. En de andere denkt, ja, ik wil een reuzenrad. Dit is wel zo mega. Als je nu, ik zeg, het boetsuitje is gelukkig weer terug op de broek. En dan wordt het even neer toch gestaan, heb je begrepen? Ja, we hebben daar een vernieuwing voor geplaatst. Oké. Ja, want het was voor mij altijd, ja, ik kwam al bij de familie Hinze, toen was ik 12 jaar. Dus dat is
62 jaar geleden, om het te zeggen. Toen brachten we de gezet rondje. En dan kwamen we bij oma en dan kwamen we bij alles wat er rond liep. Die allemaal iets met de kermis te maken hadden. En die opa heb ik heel goed gekend. En dan Minus. Met Minus waren ik in Polen. Met de race, met de Geiten-sociëteit. Brachten we Geiten door de Ermelu in Polen. En dan waren veel wel de buitenbeentjes roet, moet ik zeggen. Minus op zien meneer. Platrumuns en dan die ondernemers allemaal te bieden. En dat was zo'n legendarische race, maar ook zo fantastisch. Dus ik heb altijd ja, moet ik zeggen, als ik Remunt kom, zeg ik, ja, het is een reizigersstad. Want, en met name Hinze is er natuurlijk een heel erg bekende familie in. Het is op zijn Duits geschreven, heb ik altijd begrepen. Klopt dat? Ja. Ik meen dat de voorvader in Duitsland woonde. Ja, klopt, ja. Ja, mijn pap heeft dat helemaal uitgezocht, hè? Ja. En dan weet ik van Minus ook, de hele ook. Maar je hebt ook iets met Duitsland. Hè? Minus zit veel in Duitsland. Ja. Hij is nu net met mijn mam teruggekomen maandag van Neuruppin. Ja. En nu gaan ze volgende week naar Rostock. Nou, en zolang ik me kan heugen als kind, staan we er al. Ja. Maar dan heb ik hier zo'n ding, dat is eigenlijk een enorme investering. We gaan het niet over hebben. Wat zo gaat eigenlijk allemaal bij elkaar kost. Maar dat is wel eigenlijk het absolute top in de attracties, of niet? Ja, dat vinden veel wel, ja. Maar wat je zegt, het is wel een enorme investering. Ja. En dan moest je ook, samen heb ik ook natuurlijk voor moeten kijken. We zeggen, gewoon we dat redden. Want dat betekent namelijk nog, als het zo gaat begint, moet je natuurlijk ook altijd klaarstaan voor die werk. Voor die hobby. Het is een hobby, maar ook een werk, maar ook een levende. Vertel eens over. Ja, kijk, als ze zo'n investering duist, ja, dan moet ze wel, laat ik het maar zo zeggen, gefocust blijven. Dat ze overal op de beste, in zoverre, bestemmingen komt. Want op een klein dorp, tuurlijk, zouden we weer daar ook deze beleving willen bieden. Maar dat is voor ons niet rendabel. Want je hebt zo'n kostenpakket. Ja, dus dan moet je toch wel een beetje rekening met houden. Daar zit je met ingegroeid. Hè? We hebben dat vroeger al waren de kleine kermissen. Azerooi, Gebroek, Kemp. Je had een eigen kermis. Ja, Donderberg. Ja. En dan, als ze dan Minus was, dan moet ja, dan kom ik wel. Ik heb met een paar attracties. Zo ging dat in de tijd. En dan had ze een wiekermis. Maar dat is bijna niet meer op te brengen. Dus je moest al met grote attracties moest ook grote aantal mensen trekken. En dat is eigenlijk het probleem. En anders werd het niet meer op te brengen, denk ik. Nee, voor ons met deze attractie niet. Dat is zeker een feit, ja. En de dochter, doe heb ze dus met griep? Ik ga alleen nog een kleiner formaat. En ik heb zeg maar dat spelletje dat je met een touwtje zeg maar moet doorknippen. Dus als je een grote beer wint. Ja. En deze winter sta ik zeg maar in Utrecht op de Neulen met de oliebollenkraam. Dat is eigenlijk mijn winterplaats, zeg maar. Ja. Oliebollenkraam? Ja, ga ik lekker oliebollen bakken. Dus ik heb maar hoe jong ben je nou als ik vraag? 22. 2 keer 11 zeg. Vandaag kallen we alleen maar over 11. 2 keer 11, geweldig. 22. Geweldig zeg. Nou, ik zei net al voor de kiekers toe, zeg, dat was natuurlijk ideale wiegenkoningin geweest. Maar ja, als dat al het heel jonge week is met oliebul en met een greepkraan en met een tuikje doorknippen, ja, dan is het er helemaal geen team. Maar het zou natuurlijk wel representant zijn voor een vereniging wie weer. Agnes, nu hebben we dit hier, maar we hebben ook een carousel. Klopt, ja. En is van die familie? Ja, dat is ook van mijn familie. En die zijn hier al gevestigd vanavond eigenlijk. Ja, het outlet is van 2001 en hun staan hier al vanaf 2002. Nou, dus eigenlijk van begin af aan? Eigenlijk wel, ja. Ja, ik heb hem toevallig pas leren kennen. Wat is dit van dingen, een oom of zo? Nee, het is geen oom van mij. Ik zeg altijd dat het mijn neef is, omdat het ook zo vult. Maar het is een achterneef. Oké. Maar goed, toch ook even uit dezelfde boom, zal ik maar zeggen, uit dezelfde stamboom. Als hij helemaal terug is, kunnen ze hem ook ergens tegen. En ik ga wat dadelijk eens even met praten, maar we hebben dit gewoon de promotor van de week gemaakt. En Agnes schreef nu en Agnes in de bos bloemen. En dan moest ze dat voorzichtig doen, want anders filmt de cameraman om en dan zijn de beelden dadelijk in het bewegen. Dan geeft ze de bos bloemen en dat hoort eigenlijk bij de vrijwilliger van de week, maar dan maken we nu voor dit moment even de promotor van de week van. Hè. Met de dank, dat moet ook bij kussen, dat hoort erbij, hè, voor het pleitje. Je ziet echt, mama en de dochter zijn wel 2 einde bij de boek. Hè. Ja, dat is nog heel nieuw, hè? Ja, dat geloof ik helemaal. Ja, dan hebben we... Als je het over een hoogtepunt hebt, dan was dit mijn hoogtepunt in mijn leven. En dat blijft het ook. Ja. Dat ik 22 jaar geleden een gezonde dochter heb gekregen. Ja, wat ik voor geen reuzenraad tegenop. Dat hoort bij de familieband, ja. Ik zie het ook aan in die kieker.
En die kiekers, dat ze dat echt heel trots is. Ja, en die zeg ik heb ook 1 dochter toe, dus we weten wat we het over hebben. En hier achter mij, in het tweede geboek van de outlet waar de groot kiekerwoord is, in het tweede hoofdgeboek daar ben ik in militaire dienst geweest. In 66. Maar 66 kwam ik op, toen hier de technisch specialisten, door nog het RFC-train. Dat was zo'n geweldige ervaring dat ik hier als militair zou mogen zijn. Hey, gang zo door, meidje. Door de Bink te groeten. Laat toe op die vriend dat het vooral ook een man belieft pas bij deze materie, maar vooral bij dich. En als ze pas bij dich en je hebt samen plezier, dan heb je er heel veel schoon jaren. Dat is geluk, hè? Toch? Je kunt zo ergens. Hey, Agnes, bedankt. Gero, bedankt. A en A. We gaan daar eens even naar rennen. Ja, best wel, we kwamen net uit het reuzenrad. Maar ja, wat hoort eigenlijk ook bij een feest? En een feest wie we hier in het Outletcentrum hebben, is een carousel. En dan een carousel van een familie die al van oudsher reizigers zijn. En ik ga even aan Frans vragen, want doe dus dat hij al wie lang op het outlet? Vanaf 2002. 2002. De trouwerie van de prins, toenmalig, ja, de nu huidige koning. Ja. Oh, toevallig, dat vergeet ze dus nooit meer. Hè? En Frans, je bent natuurlijk weer familie van Agnes. Ja. Je zit in dezelfde stamboom. Ja, en zijn opa en mijn opa waren 2 neven. Ah, zo. Mijn overgrootvader is de naamgever van hem zijn de pedom. Ja. Maar je zit al generaties lang in de vermakelijkheidsindustrie, dat geloof ik. Ja, dat is al schoonst de 7e generatie. 7e generatie. 150 jaar al bijna. En hoe heb ik waarschijnlijk ook nog ooit een keer op zo'n carousel gezeten? Want wie is deze carousel eigenlijk? 105 jaar. Dus die heeft zijn eeuwfeest al gehad, hè? Dat is een antieke. Ja, die had zijn eeuwfeest in de corona. Dat is helaas een beetje ongewaard. Okay. Maar ja, dat is het anders. Dat is wel bijzonder. Ik ken hier nog die boterham van de ene vrouw mee. Ja, wauw. Dit is ook meer een beetje voor... Ja, de gezelligheid is heel overdreven. Dat werd natuurlijk wel gaat verdiend. Maar het heeft ook gaat, vind ik. Ik vind dat ook, het moet ook een beetje... Profileren. Remuntje schermen staat. Ja, meer dan dit kind ze niet kregen. Gewoon Profilering. En de familie Hins op de kaart zetten. Dat. Nou, ik vind het geweldig dat ze me even te woord op je stangen. Ik zeg tegen Agnes, ik kan dik wel vragen wie is het met Frans, maar laten we dat even zelf vragen. Bedankt jong en succes. En ook veel succes in Maasbach. Meet, ik ook bedanken. En we zien ons weer. Gaat het goed in Maasbach? Ook dat moeten we afwachten. Ja, okay. Meer kan ik er niet over zeggen, Drie. Ja, beste kijkers, met Frans hebben we gesproken. Hij woont niet meer in Remuin, maar in Maasbach. En toen hebben we natuurlijk weer het probleem in Brachterbeek. Dat door de kabels nog steeds boven de luurhoezen hangen. Dat zou eigenlijk ongeruimd moeten. En hij maakt je te sterk voor bij die gemeenschap. Want daar is er natuurlijk ook toes. Maar hier staan een paar mensen bij die wel jarenlang de 7e generatie kermisexploitanten. En niet gewoon kermisexploitanten, de echte kermisexploitanten. Waar we Remuin trots op mogen zijn. We zijn dus de volgende week. Maar heb ik ook toevallig een vrijwilliger. Die past in ons programma. Laat het dus weten. Tot de volgende week. We zijn dus op kanaal 45. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.